Het systeem monitort de bandenspanningen via sensoren op de ventielen van alle wielen. Het systeem geeft de huidige bandenspanningen in real-time weer op het instrumentenpaneel en geeft een waarschuwing als de spanning laag is. Wanneer een wiel en de bijbehorende bandenspanning geel worden weergegeven, betekent dit dat er een lage bandenspanning is gedetecteerd. Bij een rode weergave is de band lek of vrijwel leeg. U moet dan de bandenspanning in alle banden controleren en aanpassen. Niet vergeten, u mag dit alleen doen bij koude banden. Bekijk indien nodig de referentiespanningen op de stijl van het bestuurdersportier. Wanneer u de bandenspanningen aanpast, of als u een wiel hebt gewisseld, moet u de referentiewaarde voor bandenspanning resetten. Druk met het contact aan en terwijl de auto stilstaat, deze schakelaar omhoog of omlaag, totdat u in het tabblad bandenspanning komt. Houd de schakelaar dan ingedrukt om met de reset te starten. Knipperende bandpictogrammen, gevolgd door een weergave van vaste streepjes voor elk wiel, geven aan dat het verzoek om de referentiewaarde voor bandenspanning te resetten is geslaagd. Wanneer de waarde voor bandenspanning opnieuw verschijnt, is de bewerking voltooid. U kunt de status van de bandenspanningen bekijken op het centrale OpenR-Link-scherm. Ga naar het gedeelte voertuig en selecteer voertuig en vervolgens bandenspanningen. Als u een groene band ziet, is de spanning oké. Een oranje band betekent dat de spanning in een band te laag is. Een rode band dat een van de banden leeg of lek is. Als de band grijs wordt weergegeven, is hierover geen informatie ontvangen. Om het bandenspanningcontrolesysteem te resetten via het multimediascherm, drukt u op Reset. Het systeem vraagt dan of u de spanning in de banden hebt gecontroleerd. Druk op Ja om de resetprocedure te starten. Als de reset is voltooid, verschijnt er een bevestigingsbericht op het scherm. Deze functie is een aanvullende rijhulp die uw oplettendheid als bestuurder niet kan vervangen. Controleer regelmatig de bandenspanning voor uw eigen veiligheid.